In deze video ga ik jullie wat vertellen over infectieziekten die veroorzaakt kunnen worden door micro-organismen. En daarnaast geef ik jullie wat algemene informatie wat eigenlijk micro-organismen zijn, welke drie soorten we kennen. Luister maar even met me mee. We beginnen eigenlijk even met wat algemene informatie over infectieziekten. Nou, zoals je kan zien, tot en met de 20e eeuw waren infectieziekten de belangrijkste doodsoorzaken. Nou, een hele belangrijke en bekende infectieziekte was bijvoorbeeld de pest. En die was in de middeleeuwen, maar ook daarna, een enorm grote doodsoorzaak. Heel veel mensen stierven erdoor. De pest werd verspreid door, onder andere door ratten. En ja, eigenlijk was er eigenlijk geen houden aan. Nou, later zijn er ook nog wel hele grote epidemieën gekomen, zoals je die eigenlijk noemt. Bijvoorbeeld vlak na de Eerste Wereldoorlog was er de Spaanse griep, waar ook miljoenen mensen aan overleden zijn. Nou, tegenwoordig zijn er af en toe nog uitbraken, bijvoorbeeld de Mexicaanse griep een paar jaar geleden. Alleen, ja, het is geen grote doodsoorzaak meer. Er zijn andere ziekten die rol hebben overgenomen. Maar hoe kan dat nou? Waarom waren ze toen zo dodelijk en waarom nu weer niet? Nou, dat is wel een apart verschil. In het verleden werden mensen bijvoorbeeld niet ouder dan 40 jaar gemiddeld, omdat ze al snel stierven aan een van die infectieziekten. En nu worden mensen heel oud en hebben ze hoogstens nog een keer een griepje. En meer hebben ze eigenlijk, van meer hebben ze eigenlijk geen last. Nou, er zijn een paar oorzaken voor. We hebben geleerd om infectieziekten te bestrijden. Nou, op welke manier? Onder andere door hygiëne. Dat we goed sanitair hebben. Dat we netjes naar de wc gaan. Onze uitwerpselen doorspoelen. Dat we onze handen gaan wassen. Dat er stromend water is. Dat we riolen hebben. Dat zijn allemaal manieren waarop we eigenlijk voorkomen dat infectieziekten zich verspreiden. De ziekten hebben gewoon geen plek meer om te kunnen leven. We leven veel schoner. Maar ook een aantal wetenschappelijke ontdekkingen hebben geholpen. Bijvoorbeeld Robert Koch. En in de 19e eeuw leefde hij. Hij heeft een aantal bacteriën heeft hij onderzocht en ontdekt. Hij kwam bijvoorbeeld achter dat tuberculose en cholera, dat die veroorzaakt werden door een bacterie. Nou, dan is er in ieder geval informatie, daar kan hij wat mee. Toen was er Alexander Fleming. Die heeft eigenlijk het begin van de 20e eeuw heeft hij ontdekt dat dat penicilline werkt tegen bacteriën. Nou, penicilline is een stofje wat komt van de penseelschimmel. En Alexander Fleming deed onderzoek naar die schimmels. En hij ontdekte dat op een plekje waar de schimmel groeide, dat er in de omgeving van die schimmel geen bacteriën konden groeien. Die penseelschimmel die maakt namelijk een stofje aan waar bacteriën van doodgaan. Nou, dat stofje dat heeft hij penicilline genoemd. En het is een antibiotica. Antibiotica betekent tegen leven. Het werkt tegen levende cellen, zoals die van bacteriën. Maar een van zijn ontdekkingen was dat het alleen maar tegen bacteriën werkte en bijvoorbeeld niet tegen cellen van andere organismen zoals mensen en dieren. Dus we konden penicilline gaan gebruiken om bacteriën te bestrijden. Nou, er zijn een aantal micro-organismen die ziekte kunnen veroorzaken. We hebben schimmels, zoals ik ze net al noemde, we hebben bacteriën en we hebben virussen. De eerste, nou, een schimmel, dat is eigenlijk een bijzonder organisme, want het is niet echt een micro-organisme. Dus ze komen ook echt in grotere lichamen voor, bijvoorbeeld een paddenstoel, dat is ook een schimmel. Schimmels die hebben altijd dezelfde levenscyclus. Ze maken geen zaden, maar ze maken sporen aan. En het zijn eigenlijk schimmeldraden die voornamelijk in de grond zich bevinden of bijvoorbeeld op je broodje als je die te lang laat staan. Nou, vanuit die draden groeit een vruchtlichaam. En zoals je ook kan zien in die levenscyclus aan de rechterkant, vanuit die vruchtlichaam komen sporen. Bij nummer 2 vallen er sporen uit. En die sporen die verspreiden zich en daar groeien op de plekken waar de sporen neerkomen weer nieuwe draden. En vanuit de draden groeit het vruchtlichaam en zo gaat is het kringetje rond. Die draden die maken ook stoffen aan en die stoffen zijn schadelijk voor ons. Dus de schimmels maken gifstoffen aan. Niet allemaal natuurlijk. Champignons zijn hele nuttige schimmels, want we kunnen ze eten. Maar aan de andere kant zijn ze dus ook schadelijk. Dus ze hebben eigenlijk een dubbele functie. De schadelijke schimmels die veroorzaken dan ook een aantal ziekten. De bacteriën. Nou, dat is ook een hele grote ziekteverwekker. Bacteriën zijn heel klein, het zijn hele kleine cellen en deze kunnen zich heel snel delen. Nou, dat is wel echt bijzonder aan bacteriën.
Ze zijn helemaal niet ingewikkeld. En doordat ze zo, niet zo ingewikkeld zijn, kunnen ze zichzelf heel snel delen. En delen gebeurt eigenlijk dat ze zichzelf vermenigvuldigen. Dus van 1 gaat het naar 2, dan naar 4, dan naar 8, dan naar 16. Nou, in hele gunstige omstandigheden, dan kunnen ze zich binnen een half uur kunnen ze zich delen. Dus dan heb je, na een half uur heb je de 2, na een uur heb je de 4. En na een anderhalf uur heb je de 8 en na 2 uur heb je er al 16. Nou, als je dan zo doorgaat, dan heb je binnen een dag zit je al op miljoenen bacteriën. En blijft het maar doorgaan, dan delen ze zich en verspreiden zich ontzettend snel. Bacteriën zijn niet alleen schadelijk, we kunnen er ziek van worden, maar ze zijn ook heel nuttig. Bijvoorbeeld yoghurt wordt gemaakt door bacteriën. Heel veel voedsel van ons, wat wij eten, dat wordt gemaakt door bacteriën. Ze zijn nuttig in de natuur, ze ruimen echt ontzettend veel stoffen op, ze zetten stoffen om. Ze maken mest, wat geschikt is voor planten. En daarnaast werken ze ook in ons eigen lichaam. In ons eigen verteringsstelsel hebben we bacteriën die ons helpen om ons voedsel te verteren. Nou, kijk maar eens even naar dit filmpje dat vertelt over bacteriën die zich delen. Hi, I'm Campylobacter and I'm a pathogen. Hi, Campylobacter. Hi. Hi. And have you been doing this week? Well, it started off okay, but I got on some kids' fingers and then I got into his stomach and then I was in his kind of gut and I just couldn't help myself. I started multiplying. It's all right, Cass, all right. We're not here to judge. Mm. Tell us what happened. Did you try the exercises? I did. I tried the breathing exercises. It didn't really work, really. I tried to stop myself from multiplying. I tried it, but I just couldn't. What happened? Can you tell me what happened? Okay, well. When I'm in a place that's moist and warm, and I'm so lonely I could cry, through cellular division, I start to multiply. Given conditions that are favorable, every 20 minutes we will subdivide. Ho! 1, 2, 8, 64, 128, 256. Okay! I said 512! I said 1,024, I said 2,048, I said 4,096, 8,192, 16,384. We're going to multiply through your body, we'll multiply exponentially, we'll colonize your intestine, we'll make you sick, we'll make you nauseous, we'll give you diarrhea. We'll multiply. De laatste ziekteverwekker en misschien wel de meest schadelijke is de virus. En wat is eigenlijk een virus? Nou, een virus is heel klein. Een virus is eigenlijk niet echt een organisme. Organisme betekent levend wezen, maar een virus kan eigenlijk niet zelf leven. Het heeft altijd een gastcel nodig, dus een cel van een mens of van een dier of van een plant, om te kunnen overleven, of zelfs een bacteriecel. Hij kan dus niet lange tijd buiten zo'n cel blijven bestaan. Nou, een virus die is heel simpel opgebouwd en kan zichzelf daarom ook makkelijk verspreiden. Maar een virus kan zichzelf niet delen, maar gebruikt dus altijd een gastcel om zichzelf te delen. Daaronder zie je drie plaatjes van verschillende soorten virussen. Links is er eentje die besmet alleen maar bacteriën. In het midden is er eentje die bijvoorbeeld planten kan besmetten. En aan de rechts is er eentje die ook dieren kan besmetten. Een virus die, moet je voorstellen, dat hij dus op een cel komt van een ander organisme en vervolgens die cel gebruikt om zichzelf te delen. Nou, een aantal belangrijke en bekende virussen zijn bijvoorbeeld het griepvirus. We hebben HIV, wat ook een virus wat AIDS veroorzaakt.
Dat zijn eigenlijk wel twee hele virussen die heel veel voorkomen. Natuurlijk een verkoudheidsvirus, wat ervoor zorgt dat je verkouden wordt. En nou ja, ons lichaam kan daar prima tegen werken. Maar sommige virussen, zoals bijvoorbeeld HIV, daar kunnen wij ons niet tegen verzetten. Dat heeft weinig zin en er zijn ook nog geen medicijnen voor die geschikt voor zijn. Nou, dat waren de belangrijkste drie ziekteverwekkers. We hebben dus schimmels, bacteriën en virussen. Dat zijn drie micro-organismen die verantwoordelijk zijn voor het verspreiden van infectieziekten.